Bart Helmholtz skittert op NK 4-leppen. WK goud geen needzaak voor Epke Zonderland. En werk geen bitgemeroerwinning voor Iziger. Dit is de sport van maandag 29 augustus. Goeien en welkom bij Boppenslag met de Frieske sporten, turnen en ik nog even kwart waarom zijn op de prestaties van Cambuur, vreten wie dat. Het Nederlands kampioenschap 4-leppen 2011 in Linschoten zal de boeken ingaan als het wonderlijkste uit de NK-historie. Het zette middags om 2 uur uit, maar wie jongens krek voor donker kleer. Het al onderbrekings vanwege Rijn het nog neerza grut west. Dus waren exportief NK-records verpulveren. Een verslag van het NK in Linschoten. Het NK 2011 zal op meerdere manieren spannend wezen. Net alleen vanwege het waar, maar ook hoe komt het met de poppen? Dit is Aukje Helmholtz en ja, zij is omstreeks deze tijd uitrekenen. Zij zocht omheen en verneemt dat het waar in elk geval net mij werkt. En midjes om 11 treien is dan nog net bekend dat dit NK balsteen zal van de onderbrekingen. Maar de categorie jongens kan het einzetten met Tom Hoekstra van Driels. En die leert zijn beste sprong uit zijn carrière op nota. Een nieuw persoonlijk record van centimeter 16. Dat brengt hem op dat stuit op het eerste plak. Hoe oors gaat het mij Fries kampioen Sietse Bokma? Hij komt net bij de beste treien jongens. En verliet de jongenscategorie dus zonder Nederlandse titel. Dit is de Hollandse troef, Erwin Timmerarens. En die docht het aardig beter, want die komt ta 8 meter. Hij gaat als beste de finale in en in die finale zal neer verhoren Erwin Timmerarens, dus jongenskampioen van Nederland. Het zal oeren door je vanuit de wedstrijd verder gaan kan. Er wordt een hoop omzet draait bij de catering, maar ja, we komen hier voor het lepen. En daar is de toeter van de technische commissie. We beginnen los met het tweede blok. De vrouwen, de junioren en de senioren. Want eindelijk breekt de zinnen terug. En bij de vrouwen is dit Wendy Helmes. En die zet de beste afstand del ondanta van 14,95. Een Frieske troef is Anniette Leijenaar. Waarschijnlijk dwaande mij haar laatste NK. Zij zal vanwege de studie naar Wageningen vertrekken. En zij komt hier ta 14,90 meter. Een tweede plak in de wedstrijd ondanta. Ja, en daar zit volle meer in, dat weet ze zelf ook. De favoriete is Dimfy van Rooyen. Maar de Nederlandse recordhouster komt hier net verder als 14,70. Dat is het derde plakje in de wedstrijd. En dan weet ze dat de regerend Nederlands kampioenen nog in actie komen mat. Hiske Galema. Maar Hiske Galema, ja, die had net haar dij. Zij mist de finale. En zij krijgen dus wis een nieuwe Nederlandse kampioene bij de vrouwen. De beste papieren bij van Wendy Helmes voor Anniette Leijenaar en Dimfy van Rooyen. Diezelfde Dimfy van Rooyen is favoriet omdat ze krijgt het Nederlands record verbeteren hier naar 16 meter 74. En hier in de finale liet ze zien dat dat net van het wie. Het is 15,63. Misschien geen superafstand, maar wel haar eerste Nederlandse titel. En dan de junioren. Mijn oud-Nederlands kampioen Alwin Vonk. En die zet in de voorronde de beste afstand ondanta del 18,20 meter. Maar weet dat dat net genoeg is. Want hier is Age Hulder van Burgum. En wat doet Age Hulder van Burgum? Die oortreft hemzelf en alles en iedereen. En hij komt naar de 4e afstand hier op een NK-sprong bij de junioren. Eerste is junior Age Hulder. Hij wie hier kampioen bij de jongens en komt hier op 19 meter 90. Een fantastisch persoonlijk record. Daarmee gaat er 4 onder leiding. Voor die finale, voor Alwin Vonk en voor Rian Baas. Maar ja, in de finale kan er van alles gebeuren. En dit is Rian Baas. En ook die zal zijn beste sprong eerdeel zetten. Rian Baas ook in het topje en vlak bij het balsje. Oeh, en dan wordt het spannend. Dan wordt het meten, want hoe vier is het nou correct? Rian Baas. Ook een dik nieuw persoonlijk record. De tweede sprong, ooit sprong op een NK zal blikken waan, want het is 19,78 meter. En dat betekent dat de titel bij de junioren verrassend gaat naar eerste IS junior Age Hulder van Burgum. Ik kom eigenlijk met wat legere verwachtingen naar het NK daar. Want na de training van het NK wie bar slecht, loopkwit, prottige donder.
En nou, ik geef mijn gevoel in van ja, het is gewoon alles of niets. We zien hoe het rent. Nou ja, dan is zo'n rare rotdag met het rijnwater en dan moet je lang wachten. Maar toch, ja, had er nog toch een adrenaline, dat gaat er je benen beginnen. Nou ja, de stak verder, de sprong en ik ging voort stil. Nou, toen kon ik hem uitklimmen en dan dom zit zo aanbed en hij heeft voort naar Fries de kaart gemaakt. Dit is de regerend Nederlands kampioen bij de senioren, Jacco de Groot. Verleden jaar won hij die titel in Boetenpost, voor het eerst in zijn leven. En hier in Linschoten liet hij direct zijn werkkandidaten wijzen. 20 meter 38 in zijn allereerste sprong. En hij zet alles en iedereen op scherp. Hannes Carrion van Oudburgum, die mij beziekje daar in de buurt te komen. Nou, in de buurt slag het. Hij komt aan 19 meter 14 en op dat stuit is dat het tweede plak in de wedstrijd. Want Bart Helmholt die staat op de wip. Die moet hem nog plaatsen voor de finale. In de tweede sprong van Bart Helmholt gaat het alle keer wat scheef, maar toch nog wel aardig vier. Wordt wel 1922, een tweede plak ondanta. En zo gaan we dan de finale in met Jacco de Groot onder leiding voor Bart Helmholt, Hannes Carrion, Fries kampioen Theos Hopma en Nart Bransma. En Bart Helmholt in zijn eerste finale sprong, die had de pols aardig beter staan. Komt ik verder, wat heet, hij oertreft de sprong van Jacco de Groot. Die 2038 wordt voorbijleerd, wordt verbeterd naar 2059. Maar direct daarna met Jacco de Groot. En die is op scherp, die is heel scherp, die oertreft tot heel roem. 21 meter 01, een nieuwe leidende positie. 21 meter wist gewoon van ja, dat kan ik springen. En ik viel me hartstikke sterk en het viel goed. En als ik nog iets langzamer roer in als correct, dan kan ik 21 meter in kan ik wel springen. En wat kent Theos Hopma, de regerend Fries kampioen? Voor hem zou 21 meter een PR wezen. Hij komt wel aardig vier. 1951, maar ja, de ben gewoon die springen oorl meter verder. En dat maakt ik deze man doen. Bart Helmholt. Jacco achterop een kans. Bart Helmholt nog één kans. De laatste sprong van het hier. En wat zit er nog in het vet? Bart Helmholt klimt hem stil. En dit is nog nooit Bart. Hij zit op 10 in de top. En een fantastische uitsprong. En van zelfs de ontlading die erbij heeft. De vierste sprong ooit maken. Terug een lepper. En dat op het NK. Bart Helmholt flikt het. Hij hier nog één kans, dat weer deze kans, maar hij griept hem met 2 handen aan. En dan gebeurt er vanzelfs wat. Een nieuw nationaal record, 21 meter 51. En wat maakt er dan een fantastische finale van, die beide toppers. Want Jacco de Groot, ja, die zocht dat van zijn eigen gebeuren en die mij nog één keer leppen. Maar kan die hem nog een keer opladen? De felicitaties zijn er al vast, want een Nederlands record is het. Maar wat kan Jacco de Groot in zijn allerlaatste sprong? Hij pakt hechten, maar nee, hij gaat uit koers en hij weet het dan al. De titel gaat dit hier naar Friesland, naar Bart Helmholt met een nieuw Nederlands record. Echt voor het moment van de uitsprong zie ik echt de wachtje van wanneer maat er. En op een gegeven moment viel gestokt knikken. Nou, ik denk dat maat er nou. En toen vernam ik gewoon dat ik er bovenuit kwam te zweven. En dan wist ik gewoon, ja, dan maakt het heel vier wijzen. Ja, dat goed baltje weer, dat hik sowieso in de gaten. Maar dat Safir is wel heel extreem. Op een of andere manier was ik nog hartstikke zenuwachtig. En ik stond achter op die schans toen ik ging. Ik denk, oh jee, het zal toch niet gebeuren. En nou ja, je kent na die jaren leer je concurrenten kennen. En Bart kan gewoon pieken als het moet. Ik bedoel, hij springt vandaag een meter verder dan zijn beste seizoensafstand dit jaar. Ja, wel op de dag dat het moet. Dus dat, het is voor mij knap balen, maar wie ere toekomt, zeggen we dan. Ja, pieken op het juiste moment neem je dat. Oer Oorlmannen is het WK-turnen in Tokio. Op de 2 WK's helle Epke Zonderland een zilveren medaille. Je zoens is het dat goud nou het enige doel is. Maar nee, als de Lemsterik deze keer zilver helpt, vindt u dat prima. En zelfs brons zo goed wezen. Want de focus lijkt op de Olympische Spelen van Takomir. Op een medaille op het WK, hokkerkleur dan ik, budget definitieve kwalificatie voor het grootste sportevenement van de wereld. Ja, goud is hartstikke mooi, maar dat is eigenlijk net eens een focus voor mij. Als ik daar kan kiezen voor meer zekerheid en een bronzen plak, dan kijk ik daar even. Ik wil gewoon naar de Olympische Spelen. Of het nou
brons, zilver of goud. Dus dan maak ik me net bijzonder volle uit. Ja, natuurlijk goud is het mooist, maar met brons ben ik eigenlijk al heel tevreden. En dan geef ik daarna een ier volle bak trainen en dan is het enige doel is goud. Een topsporter die zegt dat de focus bij een WK net op goud lijkt. Het klinkt vreemd, maar de uitlist van Epke Zonderland is zo helder als wat. We komen aanst waarom in de turnhal, maar er is meer. Want de turnboen had een speciale passenconferentie belang over het traject naar het WK en vervolgens de Olympische Spelen. Het doel van het boen is om zowel maar de man als maar de vrouwen maar een ploeg naar de Spelen te gaan. En jochtje zei zondag weer de laatste keer dat de Nederlandse ploeg naar de Olympische Spelen te gaan. Dus het zou fantastisch zijn als we het vallen krijgen met het begeleidingsteam en deze groep sporters. Om dat nog een keertje te realiseren. De vrouwen van Wiersma waren op het Aroene WK negende. Een plak bij de eerste 18 Tokio budget definitieve plaatsing van de Spelen. Als dat net slaagt is een plak bij de beste 12 vereeske, want dan komt er nog een kwalificatiekans op een zogenaamd testevenement. Het zou net heel realistisch zijn om te zeggen dat we gaan voor top 8. Maar top 12 dat is wel degelijk realistisch. Dus daarom zeggen we dat de wereldkampioenschappen net de belangrijkste. Het testevent wat nog een weekend daarna komt, dat is voor u nog belangrijker. De vrouwen binnen op trainingskamp in Beekbergen, maar de mannen binnen er dus wel. Naast Epke Zonderland binnen er nog 4 malje van Heerenveen die het kans maken op een plak in de WK-selectie. Het gaat om Arjen Butter, verliezen Ekkel WK-klant. De tweede is het jonge talent Michel Bletterman. Hij wie er de vorige keer al bij. Relatief nij is Glenn Smink, oerkwam uit Haarlem. En dat besluit Jeffrey Telusa, specialist op ringen, vlier en sprong. De concurrentie voor deze man is moordend, want er is plak voor 6 man in de selectie. En Jeffrey Wammers, Jury van Gelder en Anthony van Asje liekje naast Zonderland al wist van een plak op het WK. We hebben nog niet een echt meetmoment gehad. Vandaag is de eerste keer dat we voor het eerst hele oefeningen gaan doen. We hebben natuurlijk wel eerder centrale trainingsweekenden gehad, maar toen deden we steeds halve oefeningen. En ja, eigenlijk is dat niet te vergelijken met wat we vandaag gaan meemaken. Dus na vandaag durf ik er misschien een uitspraak over te doen, maar tot dat moment kan ik daar nog niks over zeggen. Ik heb geen idee, dat wordt moeilijk. Iedereen heeft gelijk kansen. En ja, dat wordt een strijd. Butter en Bletterman zitten er dus verliezen hierbij en die ervaringen op het grote podium kunnen in haar voordeel werken. Voor Jeffrey Telusa is het echt afwachten. Ja, ik zie mijn kansen gewoon 50-50. Ik probeer te kijken waar ik een bijdrage kan leveren. En voornamelijk op mijn 3 specialiteiten, en dat is ringen, vloer en sprong, hoop ik zeg maar mijn team te kunnen turnen. En dan is er nog Glenn Smink, die ten Jellylien de oerstap maken van Haarlem naar het Veen. Hij is specialist op voltige en dat is net het sterkste punt van Nederland als team. Op het NK heb ik het hartstikke goed gedaan. Ben ik 2 keer Nederlands kampioen geworden. Op sprong en op voltige. En op het WK, ik weet nog niet zo goed wat mijn kansen zijn. Ik hoop natuurlijk dat ze goed zijn. En op zich de toestellen waar Nederland zwak is, voltige, ben ik Nederlands kampioen geworden. Dus we zien het al. Hoe die selectie hoeft Epke Zonderland hem geen zwaargen te maken. Hij focust hem op zijn rekoefening die hetzelfde wijze zal als het EK in april. Maar dan met de uitviering wel beter, want die wie vieren van perfect. Daar had hij dan ook het onwerken. Ja goed, ik ben saffier dat ik nou 2 keer een hele oefening heb geprobeerd in de training en die is 2 keer lukt. Dus dat is een goede score natuurlijk. En volgende week hebben we de eerste wedstrijd, dat is een wereldbeker in Gent. En dan zorg ik ervoor dat ik natuurlijk even uitgerust ben. Dus komende week dan geven we het even wat rustig randwaan en dan fit aan de wedstrijd verschijnen. En dat is voor mij echt een goed testmoment op de Sjernweg steer. Maar een WK-medaille op het rek is net het enige wat Zonderland nodig gaat om naar de Spelen te maaien. Hij moet er nog 2 tastellen bij doen. Dat is een nieuwe regel, er is in totaal 3 tastellen van. Dus vandaar dat Bregen en voltige ik belangrijk voor mij binnen. En heel misschien nog sprong ik nog wel bij, even afhankelijk van hoe goed het gaat en of het team me nodig heeft te ver. Oftewel, het schema van Zonderland is behoorlijk druk, maar hij is blessurevrij en dat had ik wel zoals west. De training werd trouwens zien als de eerste serieuze test voor het WK. De turners moeten dan ook het schema volgen dat ze op een wedstrijddag ook hebben. Hoe meer het op een wedstrijd liek je zo'n testmomentje, hoe serieuzer het is en hoe meer waarde aan wordt hechten, denk ik. En dus geen om 3 uur voor u, dit waren dicht? Ja, klopt. Ja, hebben ze besloten om dat toch maar gewoon binnen gesloten deuren te houden. En misschien is het inderdaad ik wel omdat het echt een belangrijk moment is voor de jongens. En nu moeten we kwestie kwalificeren voor het team. En dan is een beetje minder stress misschien wel gunstig voor sommige jongens. En als de juryleden die de testoefeningen beoordelen zullen arriveert binnen, worden wij verregen de cel te verlitten.
Op 14 september wordt bekend hoe de definitieve selectie eruit zocht. Spannend dus. Cambuur pakte vreeds zijn eerste thuisoefening, maar 3-1 wat Fortuna Sittard verslaan. Cambuur speelde goed in Fortuna Sittard, maar na 40 minuten spelen is het nog altijd 0-0. En dan krijgen de Ljouters via deze prachtige goal van Harry Gommans wol het lid op een oors. Fortuna Sittard op slag van rest op een 1-0 vastsprong. Na een overtreding op Sander van der Heijden. Hier in de 63e minuut. De penalty benut toch Erik Bakker. Dat is die 1-1, volsluit terjochter. En Cambuur gaat terug, maar het paasje van Drosten op Van der Heijden. Onnemen, aanlezen naar Turk, tussen 2 man in. Wit de middenvelder van Cambuur de vastsprong te bewerkstelliging. 2-1 voor de Ljouters. Dan de wissel. Dissels erin, Melvin de Leeuw eruit. En let op Dissels, want daar komt hij op de vrije trap van Turk. Het allereerste balcontact. En hij zet de eindstand van 3-1 op het bord. Verdedigende Doke Smit is voor 4 wedstrijden scoorster van 1 onder betingst. Sportclub Heerenveen is akkoord gegaan met het vaststel van de tuchtcommissie van het KNVB. Smit kreeg juster in de wedstrijd in Feyenoord een rode kaart na een overtreding op Ruben Schaken. De KNVB luidt Smit boppen dat een proeftijd op van een Ier. Ramon Zomer kreeg juster een rode kaart, die is voor 1 wedstrijd schorst. Roeier Sjoerd Hamburger had hem snel met de Holland 8 boord kwalificeren voor de wichtige hele finale van het WK in Slovenië. Als Hamburger en zijn maat Novaans die bij de beste size eindigen, is kwalificatie voor de Olympische Spelen van Takamir een feit. Het is de beachvolleyballers Richard Schuil en Reinder Nummerdoor net slag om haar zonde finale op een World Tour wedstrijd te winnen. Jeddere finales wonnen ze altijd wel. In Scheveningen verleren ze in 3 sets van het Braziliaanse duo Cunha en Ricardo. En hutfietser Wim Stroetinga is nou winnaar geworden van de Ronde van Midden-Nederland. Hij kwam solo over de finish op de Utrechtse Malibaan. De ronde gies nou goed 200 kilometer. Stroetinga kon in de finale uit een kopgroep wijs sprinten nadat jeddere onvallers waarom pakt winnen. Dan waarom naar de Frieske sport, want Njonkende PC is het winnen van een klassieker het heegste in het keertsen. De Van IJsmedaille in Bitgem is dan ik een partij die bij de keertsers op het verlanglistje stiet. Daniel Iseker Bigeliek zou hem graag bijschreeuwen willen. En dat wordt zo stadig gewoon ik tiert, want de jaren beginnen te tellen. Alles had Daniel Iseker zo wat won, maar nog neer de Van IJsmedaille in Bitgem. En dat is wel een prestigieuze prijs die het net op de palmares van een keertser ontbreken mooi. Ja, we zijn er net zo gelukkig geweest, maar ja, goed, we draaien goed dit seizoen, dus we hebben alle hoop. Ja, ik heb het teken vorige week gezegd, ben wurg. Ja, klopt. Nou, ik heb zelf ook een ambitie. Hè. Het keerseizoen is op zich wel lang. Maar ja, dat Bitgem dan altijd let is, ja, dat zei zo. Ja, klaar, we moeten maar rijden. Maar als je Bitgem winnen, dan win je wat. Ja, zeker. Dat is een mooie prijs. Ik heb er net woen, dus dat zou heel mooi wijzen. En dan heeft Leeuwen een Stian Roos als een hinder? Nee, het laatste niet, maar ja, dat is om 4 uur en dan moeten we nog even wachten. Ik Gert Anne van der Bos had Bitgem nog net woen. Wat teken Triemstra hield dat net? Nee, inderdaad, gaat aan en Daan beide nooit woenjeren. En ik wel, ik ben hoe vaak, ik denk 2 keer, denk 3 keer. Dus hopen dat we Sjoerd helpen kunnen naar de zege daar. Doe maar eens de douane. Ja, helemaal in. Ik ben voor best op direct, voorin en achterin. Nee, maar als je nou wel wat doen wat we kunnen, dan kunnen we die gewoon winnen en daar geven we voor. Dus doe helpt Sjoerd, Gert Anne en Daniel? Ja, zij helpen mij. Bitgem heeft toch een naam? Ja, dat weet ik maar niet eens. Als het boekje van morgen zegt van de wedstrijdlist, dan is het zien van wat meer al je woon had, bent dat de naam wel. En als het net tussen het lijstje had, dan is het denk ik wel spietig. Nou, teken had het beloofd, je wint hem, Jood, dus jong op de fiets naar huis. Ja, het makkelijk praat. Maar het eerste maar één niet worden. Ja, want het zinstonder in de eerste omloop is wel de ingekeken van dit seizoen. Jan Dirk de Groot, Rinse Pieter Hiemstra en Pier Piersma. En het gaat net goed met bedoel Gert Anne van der Bos. Het staat 4 om het rijden, 6 als Gert Anne van der Bos de bal boeten smiet. En dan wordt het 4 om het rijden. Op een eigen Gert Anne van der Bos. Rinse Pieter Hiemstra de bal terug de hoeken en die shit boppen, dat betekent skinnen 2. En dan mag Gert Anne van der Bos nog een keer. Krijgt er de kans om hier een keertje te houden, maar dan komt die bal verkeerd van zijn hand en dan is Rinse Pieter Hiemstra er heel vlug bij. De bal op een eiboppen, skinnen 4. En dan wordt het een dreig verhaal voor opslagger Gert Anne van der Bos. Weer op Rinse Pieter Hiemstra. Ja, echt die bal gaat er doorheen, skinnen 6. En dan had het er alles kie van dat het retour van Gert Anne van der Bos er in de eerste omloop aangaat. Ze staan op het dier.
En als deze bal dan een eindboeten gaat, is het dien. Verdorie Daniel. Ben het. Nee, wen het. Het is, ja, ik kan er van alles op loslitten, maar ja, weet er al. Ja, en nog hij is dat dan net onkondigen, maar de kans is groot dat de Takkermier mee ophorst. Dat het dan weddenslagen is nog een jaar langer maar. Ja, hè, zo. Ja, nou ja, dat moeten we dan maar beschijnen. Geef het in de jongens zijn, we bezoeken per hier. We kunnen nog mooie dingen, want het is eventueel mogelijk om nog leuke records te halen. En ja, goed, dan ben we met handen. Bitgem slag het net. Clear. Je kon net loskomen. En wij konden net loskomen. Wat ik zei, die twee eerste die 6 voor jou voorst in mij pakken. Maar die verliezen bij op 6 gelijk. We tot 3 gelijk wordt en net 4 win voor ons. En dan ga je gewoon heel het regen erom. En begint zij steeds beter in de rol te komen. En wij juist steeds minder. Is die ingeluk het waait het hoes net op een fiets naar huis? Ja, ik heb maar mijn auto. Jan Dirk de Groot, Rinse Pieter Hiemstra en Pier Piersma komen naar een makje in de tweede omloop en een steentnummer in de finale. En dat door zijn Chimpertour Martijn Olijnsma, Hilke Bruinsma en Maarten Veenstra. Het staat 4 met rijden voor het parcours van de Groot en 6 voor het parcours Olijnsma. En dan hier de flater van Hilke Bruinsma. Hij probeerde van die bal uit te komen, slagen net, 6 voor. En dan Maarten Veenstra. Kent de reis net wel en een geweldige klapje van Pier Piersma. De bal in 1 keer weer waarom. En dan wordt het 6 gelijk. Jan Dirk de Groot. Maarten Veenstra. En nu is de bal boppen. En daarmee komen ze weer om tot 4 van mijn fjouwer. Nou een efterstand van 4 van mijn 2. Maar toen gaan ze even ruilen in het perk. Hilke Bruinsma achterin en Maarten Veenstra voorin. Dat die even tuten. Martijn Olijnsma dan. Het staat skierensuis van de parcours Olijnsma. En dan hier de zitbal. Dat betekent dat het 4 eerste gelijk wordt in deze finale. Het wordt als keer 2 en een keertje. Maarten Veenstra, de bal achterin bij Pier Piersma. En die slacht de bal boppen. Dek en Hilke Bruinsma net weer bij. Skierre fjouwer. Maarten Veenstra. Op een ei bij Pier Piersma. Maar dan had hij een knapper. En dan wordt het fjouwer 2. En dan slaat Maarten Veenstra de bal boeten. Stiet het 6-2 van het betoel van Jan Dirk de Groot. En dan liet je ze toch nog te ontsnappen in deze finale. Jan Dirk de Groot. En dan kan Rinse Pieter Hiemstra keren van de keerts. En daarmee is de Van Huismedaille van het betoer van Jan Dirk de Groot. Eens een keertje hier wel eens omvallen en dan komt hij maar hier te karen. Hoe zit dat nou met de auto? Zit er een fietsenrek achterop? Nee, zit niet erop. Ik denk eerst maar eens winnen. Dan ga je die maar. Die mag geen fietsenrek mee. Nee. Deze telt? Deze telt, ja, de mij fiets. Ja, dank u. En Jan Dirk de Groot was ter jochte koning van de Van Huismedaille. En dan zag je de sport van deze man die 29 augustus. Na je weekend dan ben we er weer, maar meer en orensport. Graag ontan, maar hoe dan ik een heel noffelijke jongen te wensen. Doeg!